Boomse Park is een belangrijke locatie voor recreatie voor bewoners van Boom en Ruppelstreek. Meteen is het een oase van rust en een groene long in onze gemeente. Dat er af en toe ook vernieuwingswerken dienen te gebeuren, is dit jaar nog eens bewezen. Nog net voor 26 mei, dag van het park, zijn twee bruggetjes vervangen door nieuwe houten exemplaren. Kostprijs gauw nog 187.000 frank. Net als de voorbije 5 jaar neemt het gemeentebestuur deel aan de dag van het park. Dit jaar staat het thema Groen voor een leefbare stad centraal. De term stad wordt gebruikt als omschrijving voor het stedelijk of verstedelijkt gebied en in tegenstelling aan de open ruimte. In een recente verklaring van de Vlaamse regering wordt het verhogen van de leefbaarheid binnen de stedelijke gebieden als een van de prioriteiten gesteld. Ieder groen element, met de karakteristieken die het eigen zijn, draagt bij tot het creëren van een leefbare omgeving. Op het programma van deze dag staan open deur bij de gemeentelijke groendienst met infostand over composteren en het gebruik van het compostvat. Natuureducatieve wandeling onder leiding van een natuurgids met vertrek aan het gemeentelijk openluchtzwembad. Optredens van harmonieën op de parking aan de tennisterreinen met deelname van de koninklijke harmonicaïsten. En een grote skatehappening in de speeltuin met de wedstrijd Booms Skatekampioenschap.